Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. In die holle kist op alles. Jochtje in het zusterbos. Strielen mij die handen los. Ook is wij in die dreven. Kist als een voelt wat niet vlucht. Ook is de sterrenvolle litte voor waterjocht met sjocht. Ook is het vjochtje als een tieren. Ook is het douche maar een elf. Ook is het afscheid nemen zonder trainen. Alles gaat vanzelfs. In die holle kist op alles. Boven op de wolken steen. Naar de volle mannen gaan. Rijst op de brekken wat meer zicht. Maar die neren dicht. Varen maar een loopballon. Vier voorbij de horizon. Voorbij de horizon. In die holle kist op alles. Om je best ook bang voor best. En alles dielen was maar kist. In die holle kist op alles. In die kop. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. En ik joert weer een bijzondere gast onder de tafel hier in het Omroep Friesland Café. Hij woont 3 keer lied. Het is zijn hele leven al dwaren met muziek. Net alleen het schroeven van Veskes maak om het uit te vieren. En hij is op dit stuit dwaren met een bijzonder project rondom de muziek van Stef Bos. En ja, dat moet vertaald worden naar het Friesk. Het mooie in dit geval is dat Stef Bos zelf ook mij doet. Hij had intussen 6 studioalbums uit. De laatste is Geen de Wij. En ik vind het mooi dat hij er is. Adrie de Boer, welkom hier in de studio. Hoe is het eigenlijk? Best. Nee, het gaat hartstikke goed. En we hebben het als door Stef Bos heeft dus een project met een soort tier in zitten gaat. Een soort energie, maar ook een soort positieve energie en dus een broeder willen. En ja, we hebben natuurlijk een heel in de coronatijd vooral het wandelen om zijn werk goed te zetten. Op een Karim maken, een 20-tal lieden. En ja, er komen nou een 10-tal op mijn album uit. En voor taken meer ongeveer de planning. Of ongeveer de planning. En we zijn al met het 8e nummer aan het opnemen. Dus we hebben 4 wij heen en al. Je hebt wel hele projecten, hè? Het is een heel project, vooral in de zin van de vorm die ze voor kiest. Sommige lieden die houden heel tegen bij het origineel, maar we horen ik toch een beetje mijn eigen draaide wat om ja en ik qua interpretatie van akkoorden soms wel. Maar ik bijvoorbeeld het lied Papa, dat is net Heidi worden, maar Heid. En dat hebben we bewust in mijn gitaar. Dus dat is een hele andere insteek dan als het op een piano doet. Maar mijn insteek is altijd best en dat stinkt nog steeds achter de uitspraak is van als ik dat op piano doe gaan, stinkt bijvoorbeeld al 2 later, want dan ben je meest vergelijken met origineel.
En ik wil eigenlijk net dat mensen die link lezen naar het origineel. Maar gewoon dit versje daar gaan komen litten en willen maar de herkenning van de meldij. Maar dat steek in het Frieske tot een tak komen litten zitten, maar binnen komen litten. En, dus ja, ik probeer wel een beetje mijn eigen draai om te gaan. Mijn team meestal dan mijn werkje natuurlijk. Hè. Andries de Jong, Sido Post en Sietse Broersma als producer. Maar die had ik zijn aandeel in de teksten, want die weet soms ik een leuke draai te aan nog in een tekst tijdens de opnames. Maar het is beslist net een copy-paste verhaal. Hè? Nee. Nee, als je dan hier dan zit ik in van Kevin Pegoui Orkestband en Jean Marine. Nee, we duurden eigenlijk zitten toch echt wel in het feit om er zelf een beetje een muzikale draai aan te gaan. Ja. Maar best dan nog letterlijk ontknippen in die muziek? Dat is de oren akkoorden spelen? Of zei het eigenlijk ja, nou, als je de Maldij, daar komen we net aan. Nee, logisch. Ik zong op een hele andere manier als Stef. Dat is al net een vergelijking, maar we hebben wel allebei een vrij donkere stem. Dat is wel weer een overeenkomst. En Stef, die, ja, met alle respect, dat vind ik meer een declameerder dan echt een fantastische zanger. Maar hij declameerde gewoon fantastisch. En op zijn manier zongt hij natuurlijk. Maar hij zong op een hele andere manier. En dan wil ik zien zijn van... De zongst het zien versjes. En dat klinkt heel anders dan het origineel. Ja, dat vind ik al een mooi compliment. Ja, ik leer natuurlijk hier en daar wel eens wat jaren en ik probeer ik wel eens wat uit. Ja, ik heb nou al een vreet in het WTC heb ik hier spelen bij de Friese Academie en dan heb ik het versje ik even niet. Maar het komt dus wel behoorlijk binnen. Heel oors zoals bij het origineel. Dat jekt dan naar het dier van de meesten van. Dus ik probeer er wel dingen al een beetje uit. Ja. We draaien aan het begin van de uitsturing Imin Holle. Dat is een nummer van hem. Ja. Bewust deze kaart maken om dit nummer te broeken. Om als eerste, nou ja, de woeste wereld natuurlijk wat jaren litten. Ja. Wie dit nou ja, de insteek wie wil om een vlot opnemen. Bijvoorbeeld papa, daar mag je net mee beginnen. Dat is iets dat ook eigenlijk een beetje als een verrassing. Daarmee komen lid op het moment dat de cd, het album klaar is. Maar in mijn holle, dat vind ik ten eerste heel mooi, omdat het inderdaad iets is wat je zelf ook mooi maatje. Ik heb heel vaak gedreamd dat ik verleden koer. Nou, seks komt in de vestjes voor en het is van zijn album De Ridder van Toledo is een beetje heel makkelijk toegankelijk voor lidse mensen, maar het is een soort bijna cd is het worden. En ik vind in mijn holle gewoon een heel mooi voorbeeld van zo'n album wat elke in oorspreken kan qua tekst. We hebben begonnen met Stef Bos voor die. Al hier lang verliezen? Ja, heel lang verliezen. Voor mij weer de eerste kennis maken natuurlijk dat versje, hè, papa. Dat is voor mij. Dat is voor mij de trigger. Net zozeer om hem ooit nog eens een keer naar het water te gaan, of zien werk het water te gaan. Maar ik ben wel een 15 jaar verliezen. Ik heb eens een keer een versje van hem. Dat is Comatipo, dat is een Zuid-Afrikaanse CD. Album had het te maken en een vriend van mij, die zijn vrouw, die was 50. En die wil graag dat versje jaren. Toen heb ik het versje instudeerd, maar dan heb ik er een Friese tekst op maken. Maar ik dacht, dat Zuid-Afrikaans, dat ken ik net. En dan heb ik er een Friese tekst op maken. En zo ben we eigenlijk begonnen met de voorhinder al voor dit album, in feite. Want 15 jaar later kwam Andries de Jong met zijn verhaal. Nee, Andries kist dat dan ik wel. Andries, dat is een schreeuwer, dichter. En die zei, doe maar Stef Bos dwaan in. Nou, ben ik een concert van hem was met hem. En inderdaad, ik was steeds gekker van zijn werk. En ik vooral van zijn performance natuurlijk. En zadwaande ben ik eigenlijk meer en meer daarom gegaan om het wol te dwaan. Ik zei eerst nee, dat dacht ik ging naar dwaan. Want dat is wel iemand die het wel heel goed is. En daar wil ik mijn huis net om draaien. Nou, uiteindelijk heb ik het dus wel in coronatijd ben we dus om het oorzetten gaan. Het was eigenlijk de bedoeling helemaal net omdat in coronatijd het was. Maar ik ging het volle meer om handen. Nee, maar er in die periode een hoop gebeurt wat mensen net verwachten hier. Ja, dus het is voor mij heel verrassend, heel snel toen gang in is. Ondanks dat we het nou 12 hele jaar hebben, dat we verder binnen, is nog steeds hier we nou in het oorzettraject zitten moeten. Maar het oorzettraject is nou zo'n beetje voorbij. Ja. Dus daar ben we heel even de planning ook. De hele planning, heel mooi. Maar die houdt ik een heel stuk ruimte voor gelokken voor andere dingen nou. Voor nijoptredens en nijgeerwerkings. Ja. Maar even vertellen, Andries Jong komt uit Drachten van origine trouwens. Is ooit een beetje bekende Nederlander door zijn deelname aan een televisieprogramma. En dan twijfel ik even dat het Big Brother weer. Of... Dat weer Big Brother. Ja, want daarna weer een soort spin-off. Dat had ik nog wel aan, wat succesvol. Maar dit weer toch Big Brother. Daar kom ik hem trouwens net van, hè? Want ik zei dan nooit nee.
Dat is net mijn ding. Nee, maar ja, je komt gewoon wel eens zien. Ja. Hij is daarna de journalistiek wat ingegaan. Blijde story en de revue had er verschreven. Tot er nog steeds. Tot een heel lange interviews valt me op. Ja, Goed, maar die komt op een dag gewoon bij die. Dus even, had hij het betocht uiteindelijk? Of het laatste setje? Hij had wel het laatste setje, jongen. Want ik ben met hem gewerking gaan te geren met Volkert Wesseling. We hier in een programma, maar zit Volkert en ik in het programma. De theaterman, hè? Ja. En toen hier een keer ergens een optreden en daar kwam Andries in om de hoeken van, kijk ik iets budgetten in een programma, want dat lijkt me hartstikke leuk. Nou, toen hebben we dat in en toen hebben we een aantal keer een gewerking hebben nog een cd-singeltje maken. En together met Andries, Volkert en Else van der Grijft van Briekenbeck. En gooi ik weer de titel aan die met Van het Veske. Doorrekend daar, maar daar hebben we een keer een singeltje mee maken, Periferien, Sinnesimmer in dat Veske, ja. Dat weet ik het wel. En, Een grappige clip. nou ja, toen toch net. Hè? Ziet ik zo'n grappige clip? Daar zit ik een clipje bij, ja. Compleet fout Veske, maar goed, dan boeten mijn comfortzone. Maar ik vond het heel leuk op de dwaan. Hartstikke leuk. Guilty pleasure. Guilty pleasure, ja. Maar goed, Zandwaarden ben Andries en ik wat meer in contact raken. En het al optredens verder kwam er een keer met een appje van... hij is de oren weken vredig wat? Nee. Nou, dan gaan we naar Sterbosch. Nou, toen ben we naar Sterbosch geweest in het Posthuistheater. En zou hier nog een hele tijd met hem zitten kletsen. En toen is het idee ontstaan. Ja, dat is wel drie verliezen denk ik al. Is het ontstaan om hem daar wat meer in te beloken in de voortgang van... want hij zei, dat moet je gewoon doen. We konden gewoon Fries in praten, want hij had zelf ook Friese roots. Zijn paak of zijn beb is een Fries in. En dus hij verstond het Fries ik wel heel goed. Hij praat me gewoon Friesje, maar ik praat in Nederland wel waarom praten. Dus dat heb ik volhouden. En hartstikke leuk en heel toegankelijke man, enthousiaste man. En nou ja, daar hebben we hem op bericht gehouden van wat we dwaanden weer. En toen ben we verliezen hier nog een keer naar Grens geweest, naar de Oosterpoort. En daar hebben we haast oorloren met hem zitten praten, na zijn concert nog. En toen had ik een aantal tassissingen dingen om en mij te denken. En de tas zijn van, had ik iets budgetten in de PS en dan Rob maar. En ik wil een nummer met hem opnemen. En dat is het nummer wat in zijn nieuwe programma zit. Dit is nu later, heet het programma. Hè? En ik had Veske, is dit nu later? En daar wilde dus om mij doen, in het Fries. En die tassen die hebben en ben ik wat, ze komt er wel op waarom. Ja, ik denk, dit is ook een slagartiest, maar maar even afwachten wanneer het zich uit. Ja, die man heeft natuurlijk ietsjes droger als wij. Ja, want hij is zo'n tour in Zuid-Afrika nou, toch? Op het moment is er in Zuid-Afrika, ja. En voor zover ik dat begrepen heb, ben er nog een aantal solo-concerten dat er alleen op piano... Krijg ze in Posthuistheater weer ik alleen maar de piano. Ja, want hij doet natuurlijk Nederland, maar ook België nog. Ja, nou ja, dat went er. Dus, volgens mij wennen die deels in Zuid-Afrika en deels in België. Deels Zuid-Afrika en deels in België. Wel heel grappig dat er in Adrie de Boer... Ja. Hartje Friesland, from the wetlands. Ja, nou ja, ik bedoel... From the swamps. Het is natuurlijk heel mooi dat Andries dan met de Hendelutsen had en hem in contact bracht had. Maar we kennen elkaar nou een beetje in die zin en hij weet waar ik ben. En hij heeft me gefeliciteerd om mij te leren wonen bij een filmpje. Nou, dat zijn leuke dingen toch? Hoe zit Adrie de Boer bij Samon backstage en dan is er zo'n concertwest? Ja, dan is het net helemaal ontspannen. Is het ongemakkelijk of net? Ja, ik weet het net. Ik ben ja... Zo, ik kom wel vaker in settingen waar dan ik hele bekende Nederlanders komen. En ik viel me daar altijd een beetje ongemakkelijk van. Wat maakt nog vrede? Maar wat hoe je kennen mij net niet in zijn. Ja, ik ken je wel. Ik vind dat altijd wat ongemakkelijk. Ik ben er net zo handig in om contacten te lezen naar mijn oren meestal. Dus in dit geval heb je anderen die scoorde het eerste handje en ik het tweede handje. En die is wel wat wend natuurlijk. En die wil wat meer wend. Zit nog steeds in die wereld. Ja, natuurlijk. En dat weet ik wel. Ik bedoel, we hebben allemaal hetzelfde. We zijn allemaal gewonnen mee. Ja, maar wel leuk. Maar je hebt een aanzien en dat is het denk ik een beetje West-Hand en daar heb ik dan wat les van. Nou ja, en er was ik wat van hem in die zin. Je wil iets en je wil natuurlijk wel net aangaan, maar je wil natuurlijk zien dat je goede afspraken maakt, vooral. Hè? Want dus er zit een zakelijk belang en een muzikant een zakelijk belang, dat is moeilijk. Ik vaak muzikant om die heen gaan en ik tref alleen maar muzikanten die eigenlijk zakelijk
net zo handig ben. En ik ben totaal net handig in de zakelijke zin. En dat vind ik helemaal net zo slim, maar het is wel eens lastig. Van dat je jezelf te kwaad door in bepaalde settings. Maar goed, ik maak graag muziek, maatje, dat is het. Ja. Dat mocht David Bowie ook. En daar geven we wat van draaien. Ja, dit is een volstrekt logische draai in dit programma, dames en heren. Zeker. Dat we met Adrie de Boer starten. Ja. Dat we op Stef Bos kwamen. Maar dat is ook logisch. En dan kom je gewoon uit bij Ziggy Stardust. David Bowie en zijn Ziggy Stardust. Prachtig nummer, vind ik persoonlijk. Dat vindt Adrie ook. Maar tekent ook een beetje die jeugd, denk ik, hè? Ja, vooral de beginperiode dat ik ontwerpgang in een beetje zwaar bannerhoord. Instelling voor verstandelijke handicapten. Dat je toen ook de zwakzinnige zorg. En ik kwam toen al vrij rap, binnen een maand zit ik al in een popbandje op Bannerhoord. En ze kwamen dus eigenlijk in 4 verstandig in onraking met dit werk. Ik kwam toen in Drachten te waaien met een collega, collega, die een roommate nodig had om de hier te betalen van de fletje op Sint-Jansberg in Drachten. En deze LP, Ziggy Stardust, en nou, ik vond het fantastisch. En wat hij ik vertelde, dat weer wel meer roeste periode in mijn leven. Maar Ja, want een brood drinken en blauw. Ja, oké. Ik had zelf nooit kocht mee, ik mocht graag broeken. Nee, ik probeerde wel me gewoon. Wie er toen al coffeeshops of net? Hoe zit het eigenlijk? Ik geloof net dat de coffeeshop er net weer. Hier is natuurlijk wel in Drachten, net uit Dunen, dat horen. Ik zo'n tempel daarin. Joske? Ja, nee, dat wie daarvoor al. Maar dat is een beetje formatierd geweest. Maar dat wie er nog steeds in het Jennifer. Er heerst ik een soort pop-tempelachtig iets. En ik weet niet meer hoe het heet. Nou, dat rekent aan, maar in ieder geval. Ik mocht in die tijd graag deze muziek luisteren. Ik ben natuurlijk meer Led Zeppelin toen noteerde. Dat was voor mij de eerste kennismaking met Led Zeppelin. Maar dat heeft mijn muzikale. Wat vormt in de popwereld, maar in de bands waar ik in zie, nou ja. David Bowie, dat was een man die maakte zich bord op en zo. En ik maak hem ook wel een beetje op. Ik heb vaak witte kleren aan. En dan een blauwe jasje met streepjes en een eigen opmaken. Dat is hier eigen of net? Ja, de eigen opmaken. Ja. En, dat heeft wat meer uitstraling. En, Maar dat wie David Bowie mijn voorbeeld zo'n beetje. Dat bedoel ik. Ik kan zien hoe zo'n Bowie. Ja, die in Engeland, de verhouding gaat, maar dat uiteindelijk. Zo het muzikale heeft er ook wel invloed op me gehad. Want ik heb in de coronatijd heb ik een lied geschreven. Een Engelstalig lied, dat ik in een tasje horen wil. Maar daarin broek ik alle stijlen die ik in mijn jeugd een beetje meemaken. De hard rock en maar zelfs Stevie Wonder achter denk ik komen erin voor. Supertramp en weet ik er al wat in voorkomt. Maar toen jij van een kameraad van mij, ik jij David Bowie. Dus die invloed die had er dus qua song blijkbaar ik op mij wel een beetje aan. Dat ik in die stijl, want ik daar op dat festival die een beetje op David Bowie we rondval qua stemlood en qua manier van song, denk ik. De beste voor een groot deel opgegroeid in Zusterveen? Ja, nou ja, ik ben er binnen. Ja. Ik heb op mijn zandje en dan heb ik daar wennen. Nou ja, dan. Dus dan heb ik een groot deel de basis deel aan, ja. Wat stiert er thuis op? Wie de radio of aan de platen eruit of wie het stil? De radio ging me net zo bot heugen, maar die draaide die vast onstond. Maar mijn ouders draaiden een heel soort klassiek. En, Bach, Mozart. Ja. Zo die mijn ouders zien allebei het oratorium in Zusterveen. Bij de Hilke Algra toen het hier voorstond, dat die letter mijn orgelleraar. En dus ik ben wel met klassieke muziek opgegroeid. Dus de eerste in mijn versie ik ken daar waarom dat de klassieke invloeden die ontkom ik net aan. En die vind ik zelf ook heel mooi. En die heb ik letterlijk Exception. Rick van der Linden, dat was mijn grote toetsenvoorbeeld. Ik in de popmuziek toen het hier Air, dat was hun eerste single, een beetje een Exception. En daar ben ik heel wat op beïnvloeden. Maar ik Procol Harum bijvoorbeeld, ik zo'n prachtige Hammond-orgel. Dat was wel mijn voorbeeld altijd in de muziek. En Rick Wakeman van Yes, vond ik een fantastische toetsenist en daar ben ik helemaal wild van. Dus ik luister wel heel wat naar Toetsenman toen het hier, ja. Hoe zit het dus trouwens? Wie alle popmuziek welkom? Of? Ik weet nog dat mijn ouders, die weer net zo wij van de Beatles, dat vonden ze me langharig tuigen en dat kan ik me nog heugen. Ik weet toen nog wat te jong om ik kreeg die flauwe power hier wat te jong mee maken.
Maar mijn zusje, mijn oudere zusje, die 4 jaar ouder dan mij is, die had er wel wat bewuster mee maken. En die kwamen bij dat soort plaatjes dus, hè. Van de Beatles, nou, van mijn ouders vonden dat eigenlijk niks. De eerste echte popmuziek die bij ons binnenkwam, dat was een Christ-LP van Elvis Presley. Ja, dat was fantastisch. Nou, dat vonden we dan, ik vond dat wel mooi. En Elvis hier natuurlijk een geweldige stem. En, ja, het was natuurlijk nog wel een beetje, ja, wat gereformeerd. De komst in de gereformeerd Ik kom in een gereformeerd nest. En die invloeden, die heb ik altijd meegenomen. En om je muziek nog wel steeds, de klassieke muziek vind ik nog steeds prachtig. En ik denk dat een heel soort muzikanten dat ik vind. Hè. Is dat een periode geweest dat je verzet had? Of Nou, net zo streng gereformeerd nest, dat de knokken moest om er los van te komen? Nee, het eerste wat ik daar wel in vernam is dat mijn heid... Ik heb mijn heid op een gegeven moment advies. Ik werkte toen correct in de Zwar en toen kon ik in een beroeps top 40 orkest komen, Trojka. Dat was een Frieske top 40 orkest en die speelden heel soort in Champino en in de Snekerpan en dat soort tenten. Nou. Maar dat was een maandwerk, maar dat is een maand lang alle jongen te spelen is een beetje van die openingsdagen dan. Dus zeg maar 4 jongen in de week. Maar dat leek me net zo'n goed idee om de muziek maar in te gaan. En de grap daarvan is, dus uiteindelijk heb ik het niet naar de ik ben in mijn werkpleun. Maar uiteindelijk als ik heel veel stappen naar een stap bord, liedje Papa. Daar hebben we de tekst een beetje aangepast en op een gegeven moment komt er niet voor van, maar ik was een muzikant en dat voelde hij misschien wat aan. Dat had er net bij mij maken, dat ik fulltime muzikant, had ze niet in die al verstaan. Maar wie het meer ouderlijke zwargen van... vooral de heel zwargen. Maar het goed sparje en de hypotheek en de kost aanbijken. Het is net een zeker bestaan. Vooral net een zeker bestaan. Het wie net zozeer dat die tjen de popmuziek of de muziek weer in hoort. Nee, dat loopt net. Nee, want ze wisten ik wel dat ik in een popbandje zit op Bannerood. Het hebben ze zelf nooit gehad, maar ze kregen een verhaal natuurlijk wel. En dat vonden ze op zich wel mooi, dus dat gunnen ze me ook wel. En mijn heid heeft me geholpen om mijn eerste goede orgel te geven. Dus Safir wie het nog wel om stimuleerde hij dat wel. En orgelles dus? Ik heb vroeger orgel, ja, vanaf toen ik zo'n hier weer, toen heb ik orgelles gehad. Ik heb 12 treken heb ik les gehad. Na 12 jaar toen heb ik de bruin, toen was ik een soort notenblind. Achteraf had ik gewoon een soort spannendheid van muziek. Want ik vond het heel lastig om noten te lezen. En ik was een beetje gespannen. Ik kon een 7 van 1 net meer onder skiën. Dus toen stapt. Hier heb ik een les aan uit een man uit Drachten. Iets namen ze net meer, maar die kon net met een jonge meisje omgaan. Wij stapten en uiteindelijk nog een keer 2 lessen aan bij Hilke Algra uit Verhuizem. En uiteindelijk voel ik kwartje een beetje. En daar heb ik een heel soort aardigheid aan. En hij is nog steeds fan van mij, want hij volgt mij nog altijd. Ja, hij leeft nog. Dus, ja. Ik ken natuurlijk jaren spelen op piano en gitaar. Ja. Orgel, wanneer de laatste keer is je op een orgel spelen hast? Nou, ja, ik speel thuis, heb ik een digitale piano. Ja, alles is elektronisch. En ik heb een keyboard, dus dat is een soort orgel. Hè? Had je nog wel eens op standje orgel of niet? Ik heb vliegen weken nog op een Hammond spelen. Bij Sitse Broersma. Voor het nieuwe album ben we wat Hammond-partijen. Sitse die had een Hammond in de studio gekregen. Maar Leslie erbij? Met Leslie erbij. En daar heb ik vorige week een opruimd in de studio. Dus vliegen weken nog. Maar dat is fantastisch om al te spelen. En voetbaldaal kan ik nog wel steeds mee omgaan. Oude liefde roest niet. Nee. Maar sommigen nog muzikaal de door eigenlijk sticht. Op een gegeven moment is van, nou, het hoeft voor mij net meer. Maar die val leert vaak klassiek. Maar dat orgel dus, wat een beetje vanuit de jeugd kwam. Ja. Dat was nog steeds. Ja, zeker. Ja, als ik op een Hammond speling ging, dan mag ik altijd even Air van Exception even spelen. En Procol Harum natuurlijk. Adagio, dat ben ik van die hele mooie gedragen nummers. Ja. Ik ben heel graag gedragen nummers spelen dan. Hoe gedragen is deze van Uriah Heep, Easy Living? Behoorlijk. Ja, Easy Living, lekker. Uriah Heep, draai het, omdat mijn gast Adrie de Boer... Ja, dit in het vierde verliezen, maar volgens mij nog steeds wel heel... Ja, je bent nog steeds waar van, hè? Ja. Een moord van Loet ik trouwens. Het is een moord van Loet en dat wie voor mij toch wel een beetje een van de voorbeelden toen ik de popmuziek ingang. Dit versje, dat is eigenlijk een moord van geloerd.
En dat maken wij dus met onze band. We eigenlijk meer een morgen van geloer dat we op dezelfde maat dezelfde akkoorden spelen en dat we maar zo lood mogelijk spelen konden. En dan zongen erbij die zijn teksten dan uitbrulden. Want die moest echt razen om er bovenuit te komen. Wat zong dus toen nog net dus? Ik zong, ja, wel eens Parastem, ja. Dat wel eens, maar geen solo. Nee jongen, dat heb ik vrij laat in mijn leven pas ontdekt dat ik solo's zongen kon. Voor die beskieden ik steeds. Mijn eerste solo zang is West dat ik de muur van het Klein Orkest speelde. In de band Mirror werd ik toen het hier in zit. Nou, die een beetje een religieuze popgroep. En daar ontdekte ik dat meestal mijn stem ik heel leuk vond. Maar goed, in de begintijd werd een jongere lood en ik speelde alleen maar akkoorden. En het gaspedaal op 10, zeg maar. Hè. Dus, hij zei, heb mijn gehoorbeschadiging, dus ik word opgeruimd. Ja, want dit ding hoorde ik, ja, die van mij trouwens net. Wat? Ja, precies. Ja. 30 jaar Slayer. Het is in de koude kleren zitten. Maar, het heeft me inderdaad wel een nadeeltje gebracht, ja. Hast je enig idee hoe het zit met die gehoor of net? Ja, nou, is het wel eens meer te litten? Ik had het meer te litten, want mijn vrouw die zei wel eens van... dat was doof. Nou, toen heb ik meer te litten. En toen zei die man, hij is helemaal niet doof. Ik denk dat die Oost-Indisch doof is. Soms. Dus ja, die test die dus wel aardig goed, maar ik kan heel slecht filteren. En dat als ik in Ruttegroep Meesen ben, juist op het festival in Beesweg, dan kan ik heel moeilijk verstaan wat nooit in mij zei. En de hele toon ben ik hier onder de rechterkant een beetje kwijt. Maar ik ken mijn musiceren heb ik geen les van. Nee, het is geen tinnitus, nee. Dan moet ik wel zeggen van, ik weet net dat iedereen dat heeft, maar ik heb wel een bepaalde toon altijd die ik wel oproepen kan in mijn holle. Pieptoon? Misschien niet dat, ja, een soort pieptoon, maar daar heb ik geen les van of zo. Maar er zit altijd een soort piep ergens in mijn holle. Die zit hier nou ergens en die werkt dus wel, maar ik heb er geen les van. Van de holle ergens, er zit nog een soort... Het zit net hier, maar het zit hier ergens. Achterkant. Ja, maar ik heb er geen les van. Misschien is het wel tinnitus, maar ik heb er geen les van. Nee, dat ben betekent heel wat vasthouden. Ja. Dus daarom speel ik wel wat zachtere muziek. En dat is net mij geen Uriah Heep meer, toch? Wel? Nee, in mijn holle. Hè? Ja, en toch had je die stap op game maken. Want je was natuurlijk heel lang in de zwarg werken. 42 hier. 42 jaar. Ja. Wat voor tijd wie dat? Ja, 42 jaar is haast net samen te vatten, maar... Nee, nou ja, in trein Sander begang en in beetje zwaar op Bonneroord en... ja, ik heb het 42 gedaan in verschillende functies natuurlijk. Wat lutst die daarin? Nou, ik hier mijn oudste zus, die werkte vroeger op Cerelo Lozenoord in Ermelo. En dan kwamen wij als gezin wel op visite. En dan bij de cliënten, nee, mochten we gewoon naar binnen. En daar weer een oudere cliënt, die kwam op me, ik heet ook Adriaan en zo. En dat vond ik heel mooi dat hij dat in me zei. Dus toen hier pas voor het eerst een beetje het idee van die meesten kinderen nog praten, ik nog. En dat is net alle keer, hè. Maar uiteindelijk lust me dat ik denk, dit is toch een hele leuke hoek om iets mee te doen misschien. En toen kwam mijn ene oudste zus, die ging letter op maand zouden werken. En dus die lust dus ik een beetje in die zwaar. En ik ging nog een verstandelijk gehandicapt nichtje, met syndroom van Down. Dus ik weet ik wel een beetje bekend mee. En ik denk, toen kwam ik op een gegeven moment naar de Marienburg in Leeuwarden, dat ik zo onderwijzer worden. Oh, wie dat de eerste bedoeling? Dat weer de bedoeling, ja. Maar dat werd van thuis uit dan bepaald eigenlijk een beetje. Hè. En nou ja, wat hij de mem zijn dat... Welke richting? Of gewoon... gewoon de... meester. Ja, gewoon de Ja. P. Ja, nee, kun je misschien als les in Pedagogische Academie weer toen. Ja, correct. Meester voor de groep. Ja, voor de basisschool, hè, wat een basisschool is. En, maar goed, ik dacht toen in die tijd nog van wat mijn ouders zei, dat ze wel goed waren. Dus ik dacht er zelf net zo bot nee, want toen heb ik daar 2 maanden zitten. En toen, braaf, hè? Toen wist ik wel, hier wil ik net werken. Hier wil ik net uit meer werken. En toen ging ik op vakantie wilde naar Bonneroord. Dat maak ik nog in de bisse. In juli, augustus heb ik toen vakantie wilde dienen en dat vond ik zo mooi. Heb ik 6 weken dienen. En toen heb ik die Bonneroord, die ik personeelsled weer erbij. En broeders en vooral zusters die daar waren, vond ik heel mooi. Ik denk, hier lijkt mijn leven. En toen ben ik dus na 2 maanden van de Marienburg gegaan. Vreten morgen op een fietsje naar Beesweg, daar fietst vanuit Rusteveen. En de man die zit ik al in de cursusbank. Zag heel goed gehad in die tijd nog. En ze konden me dus daar nog van mijn vakantiewerk. En zo ben ik er begonnen. En daar heb ik nooit spijt van gehad.
uiteindelijk, die 42 jaar, heb ik het wel een beetje gehad. Maar, Ja, maar dan ben je vooral wel met, heel bewust uitstapt. Hè? ik ben er bewust gestapt dat hij vooral te maken met het groot worden van de organisatie. Het is nou zelfs aliado, dus nog een keer fusie bij kwam. En dat heb ik een peker meemaken. En dat, ja, dat wil je, omdat je zelf wat ouder wordt, kreeg je steeds minder mee om daarmee terug te gaan. De volle noemer? Ja, zo, ik wie vroeger ben ik natuurlijk gewoon op Banderood, ben ik gewoon Adrie de Boer. En na 1, 2 fusies nog steeds vol. Maar na 4 fusies dan ben je inderdaad op een gegeven moment personeelsnummer. Ja. Ja. Nou ja, en de manier van werken verhoren heel bot. En steeds meer achter die verhipte computer. En dat begon me heel wat zin te steken. Bureaucratie dus. Bureaucratie, ja. En we moesten zelf ook een heel soort in die computer. Er waren dus 10 waar nog zei, hè. En dat is eigenlijk een van de minding in de zwart, vind ik. Is dat er heel wat aanrekenen wordt van op wat er in het systeem stiert. Hè. Er wordt aanrekenen op doelstellingen die stel je maar met de cliënt en daar wordt op financierd. Ja, daar hier steeds minder mee. En dat kost me een prototype altijd om dat in te vullen. Altijd voor 16 cliënten op een dag. Kitterijen doel, nou, dat wisten we, dat kist er net in 10 minuten even doen. Al je de kosten van de cliënt, vond ik. Dus ik ben op een gegeven moment ik ben ermee gestopt. Dat weer nou weer een ander verhaal, maar ik ben ermee gestopt. En daar heb ik nooit geen spijt van gehad. Nee, maar wel op een relatief... Maar ja, ik zeg bijvoorbeeld met alle respect wat ouder leeftijd. Ik weet niet, nog geen seks toen ik stapte. Nee, maar ja, dat is wel... Dat wist wat ouder, tuurlijk. Pensioen is, zo staat zo onzichtbaar. Ja, daar houden we een beetje in zicht. Nou ja, dat. Ja. Dus ik kan me voorstellen dat die switch, en hartstikke nog Ja. voor de muzikanten besteden keren. Ja. Lijkt mij wel een heftig... Dat wie eigenlijk mijn eerste alternatief op dat moment. En, als je iets onzeker is het wel de muziek. Ja, zeker. Maar daar lijkt wel mijn het altijd al. Ja. Ik heb er altijd nergens dingen. En, dus, maar goed, toen heb ik vrij snel waar ik vregen om dirigent te worden van een optreden in Popcore in Halbert. Nou ja, daar stiet nog steeds voor. Dat is nou dik zo'n hier. Maar er kwam vrij snel daarna kwam er nog 2 koren met die vraag. En, dus uiteindelijk ik 3 popcorn waar ik voor stond. En mijn eigen muziek. Ik volle meer rond in iets voor. Dus ik kon volle meer dingen aannemen. Vroeger nam ik heel vaak dingen niet aan. Omdat ik dan een vakantie nemen moest van de baas. Nou, ja, ik wil natuurlijk met gezin op vakantie kennen. Dus uiteindelijk bracht me een heel soort ruimte voor nieuwe dingen. En, dus het ging niet eens hartstikke naar best. Ja. Nou ja, eigenlijk een soort bestaanszekerheid dus dan. Ja, maar de hobby zit van ik heb, omdat ik altijd, ik zei met 62 heel wil ik mijn prepensioen. Het heb ik uiteindelijk ook niet met 62 en heel ben ik met prepensioen gaan. En tot dit hier heb ik prima redden kind en dat kan nou nog. Ja. Ik kan me zonder de muziek meer redden kennen, maar dan kan de muziek net vooruit helpen. Dus het geldt wat ik in de muziek vertjen, dat broek ik van Gruddeel. Om de muziek vorm mee te gaan, een nieuwe albums maatje en neem maar op. En ik heb het voor de privé natuurlijk, heb ik het ook nodig. En, maar die combinatie met wat ik nou een prepensioen heb is... ja, want dat wie, nou, dat, intussen had Drees onbellen bij de Ondertussen voordeel had Drees bij Adrie de Boer. ja, in augustus. Nou, de voordeel bellen, is die Drees van dat door. Ja, precies. Ja. Eind augustus. Ja. Hoe is dat trouwens? Ik bedoel... Dat zie ik niet bestel. Nee, maar doet het dan nog iets aan zo'n soort besefmomentje van... Oké, ik ben al echt pensionaal. Wel even, maar dat het op het moment dat ik dat bericht kreeg. Toen dacht ik, oh god ja, is het Safir. Nou ja. 66,7. Ja. 66 jaar en 7 maanden. En dan kreeg je de race. Best er met de ouder worden of net? Hoe? Best er met de waarde ouder worden en dat soort dingen? Of? Ja, wel met ouder worden, daar ben ik wel met dwan natuurlijk. Want je takkomst wordt steeds kwader natuurlijk. En dat besef je steeds beter. En dat vind ik wel eens wat lastiger, maar gemiddeld dan gaan we maar wat terug in. Maar angstigt het? Draait ouder worden? Ja, nou, ik ben wel een beetje bang voor het einde. Ja, maar ik ben ook wel heel nieuwsgierig. Misschien dat ik nog wel wat aan heb. Weet ik net. Dat persoonlijk in het versje van Ster Boswedder, van papa. Ja, die beneemt dat ik heel mooi van. De heiden die loten in God. En wij leven op een andere manier. En dat Ster Bos, maar dat heb ik zelf ook. En en ik hoop natuurlijk wel dat er wat is, nee, dat deed, maar dat weet ik net. Maar ik probeer er zo weinig mogelijk bij stil te staan, maar ik verneem wel dat er wordt steeds vaker ontdenken maar. Dus ja, plots in de sterfelijkheid. Ja. Ik bedoel, ik heb mijn heid mijn leven niet meer en ik ben al 2 zussen kwijt en dus ja, en die winnen wel ietsjes ouder dan mij. De ene heeft de zanden krijgt net hel en de andere krijgt wel. Dus die ben net ouder geworden.
En als ik dat daarom relateer, dan heb ik net lange takkels meer. Maar ja, zit in Oer, ik heb nog een broer van Johan Santos, dus... Dat scheelt net qua Dat scheelt. geen pakketjes en DNA. Ja. En je mag niet alles weten willen. Maar Nee. goed, doe had wel eens een zwartelijke Mickey. Laat ik het zo zeggen, maar de rest van de week is gewoon nog. Ja. Voor de rest maar zo mooi mogelijk wat terug. Ja. En mijn muziekmeisje en mijn genietje van het leven. En we kennen die natuurlijk vanuit de Friestalige muziekwereld. Maar ik vond een mooie opname van die geven we nog even draaien. We staan wel even uitlezen hoe het zit trouwens. Bij dit nummer Why Worry. En ja, dit is Adrie de Boer. Baby, I see this world has made you sad. Why worry now? Ja, Adrie de Boer, je hoort mijn gast in deze 1 op 1 en Engelstalig nummer. Had er wel vaker dingen, ja. Maar zo vaak jaren we dat net bij de omroep, want er best toch vooral bekend op die Frieske repertoire. Op maar even geef te zeggen. Why Worry? Nummer van Dire Straits. Ja. Dit is een serie, maar misschien is het 2 minuten lezen kerst. Klassiekers door klassiekers of zo? Klassiekers door klassiekers en dat is in CLSK dat in de studio toen nog opnam. Die studio is er helaas net meer daar net de meesten. En Frans van der Borg die heb je vregen om dat feestje te doen. Ik ging natuurlijk graag de Friestalige feestje doen, want die heb ik op mijn eigen album staan met Oede Greens, met Arwan Blok. Maar hij is, nee, we gaan het origineel doen. Dus ik moest het in het Engels. En dan moest ik een klepje bij doen. Ik ga alles in het Engels leren. En, maar goed, ik vind het wel een heel leuke opname trouwens. Ze hebben de studioopname bedoeld van BBC Broers, maar wij hebben uw eigen muziek opstiert. En bij Frans heb ik het eigenlijk alleen nog op naar in zang met de stemmen. Maar 2 stemmetjes of 3 stemmetjes heb ik het toen opname ook. En dat vond ik wel een heel leuke uitdaging om het op die manier te doen. Ja, dus dat is een Engelstalige singeltje geworden met Frans van der Borg dan. En ik heb ooit eens een keer in een stemmer dat ging toen een project van een kameraad van mij, een collega van mij, Sikke Marines. Die werken in een dagbestedingsproject in Beit Sahur. Dat is in het Palestijnse gebied bij Israël. Vlak bij Israël, bij Jeruzalem in de buurt ook. En daar hebben ze geld van nodig en hij weer een soort, Jilt zit er daar in het lied staan. Hij bracht er wat apparatuur en wat muziekinstrumenten. En hier is wat geld van nodig. Toen hebben wij een singeltje maken. En dat jit op Palestina. En dat dienen we in het Nederlands en in het Engels. En in de stemmer die wordt er ook wel om mij aan. Dus we hebben een Engelstalig singeltje te maken. En dat stond ik uitgebracht. Het onderop toen ik mijn peken draait, weet ik nog wel. En, maar daar zie je voor een aantal mensen wat politieke lading in. Dus ik heb me er nooit waarom bieden om brand om zoiets te doen. Nee. Ik vond het achteraf een beetje jammer dat die kant udrukt is. Maar goed, het is het vestje weer er net minder mooi in trouwens. Ja? Nee. Maar wie wat pro-Palestijns en dat lijkt heel gevoelig natuurlijk. Hè? Pro-Palestijns? Het is, wie voor een dagbestedingsproject in Palestijns gebied. Ja. Dus dat pro-Palestijns toch, zoals het is. Ja, en de periode gewoon de scherpe kantjes met dat zien we voor het al. Dat een heel pro-domestic vanuit de kerk. Pro-Israël waar we in. Ja, wij zijn vroeger pro-Israël tussen ik nog wel. Ja, dat was wel een issue eigenlijk. Ja, ik weet nog mijn opa en oma die gang daarheen op vakantie. Ja. He, maar een reisgezelschap en mijn ouders hebben dat ik niet. Nou en pro-jongeren, ik denk van die generatie, die moeten dan naar de kibbutz wel toch, of net? Nou, dat weer iets te voort denk ik. Ik weet nou een schoonzuster van mij die had er werken in de kibbutz, maar die is ik alweer 6 jaar ouder dan mij. Die generatie. Krijg nog de generatie voor? Ja, krijg de generatie ervoor, ja. Ik heb nooit die ongeslied gehad om daarheen te gaan of zo. Net tjen of voor Israël, helemaal net, maar nee. Dat hield net zo vol aan mij. Dat avontuur, ik ben net zo avontuurlijk wat dat betreft. Hing het heel bot om Friesland? Ja. Nee, ik heb dat misschien wel mooi om te vertellen. Ik heb een bevriend die hebben hier in Portugal hebben ze een vakantiehuisje en hier in het noorden hebben ze in de zomerbus hier in Nederland, in de winterbus dan daar. En die reizen wat heen en weer, maar dan ben je in Boeteland, in Portugal, ben je dan 3-4 maanden achter elkaar. Ik zou dat net kennen. Maar toch nee. Ja, wat is de Waard of heel Friesland? Nee, voor mij is het heel Friesland. Ja, gewoon het idee van dat het heel veel vet bij de familie en bij de vrienden en de kennissen. Ik geloof dat ik de heel wat heim heb gereisd. Als ik 12 weken met mijn vrouw, over 14 dagen op vakantie ben, dan vinden we het altijd heerlijk om er tussen te komen. Ja, nou, ik ben dus bij de camper dorst ik vaak wat quattro ritjes. Ja, nou ja, de laatste keer de omstandigheden goed net was, maar
wij proberen nou in ieder geval ook nog heel oktober nog even 14 dagen uit te zakken naar Zuid-Frankrijk. Ook dat wel nog. Ja, dat willen we nog wel in proberen. Even na zomer. Even na zomer, omdat we nog net lang als simmermeidjes. We hebben wel lang als simmer hier gehad, maar we hebben gewoon tussen daar wat minder van genieten. Omdat we net lang voortkomen. Dus, maar goed, dat gaan we dus nog beleven. Maar nee, ik ken langer dan 14 dagen, vind ik eigenlijk. Mooi nog. Er zit nog wel een keer een uitdaging in. We willen de uitdaging een keer rollen om een keer een maand terug weer Europa te reizen. Maar dat zit wel nauwelijks in aan te heken. Ah, mooi toch. Prachtig, prachtig. Ik wil even niet je naam eruit pikken, want het is nou valt hier. Sietse Broersma. Ja. Dat is een beetje een rode lijn in die hele muzikale... Ja, nou, ik zie het Verhaal, hè? kennelijk eigenlijk min of meer door Jan Vermaning, die hier ook werken hebben bij. Loodstechnicus is er bij, computer, de bureel en de hoeken van de kast bij. Nou, Jan wie de monitorman van de kast. En ik kwam met Jurgen van der Meer en hem en Hans Wempe in aanraking om een album op te nemen. En toen met het tweede album bezig waren, De Warmte van December, het soloalbum. Toen kwam Sietse daar toevallig een keer in de studio en die kreeg wat dingen te en die ging er wel eerder naar om er ook wat in mij te denken. En, die wilde er op een gegeven moment in belutsen. En uiteindelijk is, om een lang verhaal kwart op mij, Jan is uiteindelijk stoppen met studiowerk. En ik ben, omdat ik heel goed met Sietse, volgens hoe wij... Ja, maar dat klikt wel, hè? Dat klikt gewoon heel best. Audiotechnisch heeft hij een heel soort... ideeën die mij heel goed ondersteunen. En hij kan heel goed luisteren. En, want ik heb een gehoorbeschadiging, wat ik al vertelde. Bepaalde dingen jerk dus net goed. Ik in de balans van een opname. En daar zit ze gewoon heel goed in. En dus ik vertrouw blindelings op zijn mixen. En het is een heel noffelijk persoon om mij te werken. Ik krijg heel creatief in en muziek betekenen en in teksten ik mij denken, zeg maar. En daar is er heel kritisch in en heel positief. En ik ben er graag. Dus af van 2001 denk ik dat ik mij hem werkje. En alle albums die dan na de warmte van december maken binnen, heb ik mij in mijn hem in. Ja. Mooie dus en die blog heb ik me mooi bij. Ik begreep wel eens een vraag van de oren om een oren studie op te nemen. Maar ze zei altijd van dit bevalt me heel best. Waarom zit je aan oorstappen? Nee. Vooral net. Wat mooie dingen opleggen. Ik heb wel een ervaring en opleiding in de oren studio's en die vond ik dus prima. Ik heb al het Boudewijn de Groot project in Friesland, het eerste project, maar die in een keystudio in een hele prima studio. Maar ik vernam gewoon, ik heb net een klik met die knappe mosjes, maar die ik ze wel ha. En dat kan natuurlijk net eens een kwartier. Een hele goede audioman. Maar ik ging net die klik en dan heb ik net de ongestrijd om dat nog eens een keer proberen te worden. Dus nee, ik ga me mooi bezitten. Het is goed zo. Het is heel goed zo. Ja. Mooi man. Ja. Even de toekomst, want druk maar aan mij het project rondom de muziek van Stef Bos. Ja. Volgens mij hier is dat het 8e nummer, B-Monta. Ja. Wist al het totaal aantal nummers waar je hem uiteindelijk het waren waarschijnlijk 10 Stef Bos nummers en 1 nummer van de Boer. Maar toch nog. Ja, nou, het zit zo. Ik heb het nummer bij Andries en bij Sietse vallen laten. Dit heb ik als openingsnummer voor het Stef Bos programma in de theaters en de CL Hek in de Holle. En ik zit heel bord in de stijl van Stef Bos. Daar zit ik een heel soort dingen in. Die dit is weer typisch Stef Bos. En die typische dingen heb ik een beetje geprobeerd een nummer te krijgen. Kun je het definiëren wat dat typische dan is? Nee, het zit hem in harmonieën. Het zit hem in akkoordwisselingen, bepaalde akkoordwisselingen die hij broekt. En ik betrap mij er zelf op dat ik die zelf ook wel in mijn nummers heb. Als er nou een overeenkomst is of een beïnvloeding is, daar wil ik even niks voor zitten, want dat weet ik even net. Ongetwijfeld zit ik erop beïnvloed wijzen. Maar ik heb zelf ook een bepaalde manier van akkoordvormingen die hij ik heel mooi vindt. En die vind ik al heel langzaam mooi. Dus wat er dan bij hem bij komt, dat weet ik dus even net. Maar dat versje wat ik dan maak, ik heb heel bord naar tekst naar dacht. Dat maar tekstwijze dit waar ik helemaal even in benemen wil. Dat is de Boersjong Bos in het Friesk. En het is een hele kwarte tekst, jouw compleetjes leuk en een refreintje. En een instrumentaal stukje. Maar het klinkt wel als een soort Stef Bos-achtig versje. En het is de openingsnummer van het programma. En ik denk, waarom zullen we die er net opzetten?
En Sietse die had vooral, ik zei, nou, neem het nou op, het is hartstikke mooi noemen. Dus daar geven we dan maar weer voor. Ja, mooi man. En we kunnen altijd nog bepalen dat het net op komt trouwens. Neem het eerst maar eens even op. Niks die het vast. Dan knippen we dit er weer uit. Dat kan altijd. Ja, zo. We blijven het volgen. Tagemir komt het al je pas los bij dat hele Sterkbos project. Ja. Komende tijd neem ik gewoon een prot optreden nog. Ja, grote optredens en gesprekken. Ik ben nog in gesprek met een aantal mensen. Ik kom te zien hoe we het makkelijkste de PR voortzetten kunnen. Welke film kunnen maken voor het Sterkbos-project. Een soort teaser. En die wordt op dit moment in elkaar zetten deze week. En die gaat dan naar de Zeeland daar. En ik ben mijn programmamaker bezig om te zien in hoeverre die me helpen kan om wat ingang te vinden bij de theaters. Natuurlijk een heel moeilijk verhaal. Maar ja, de insteek zit alweer dat we een heel protte hopelijk bij de Dwapshuizen kennen. En misschien hier en daar een theater. Laten wij ook heel mooi vinden dat we daarin kennen. Maar daar ben ik met een aantal mensen in gesprek. En we hopen maar dat de komende oorlogmaand een beetje vorm krijgen. Want de PR moet uit deze tijd erdoor uit. Dus daar hebben we het heel druk mee. Ja, Succes en dank u wel. dankjewel. Ik weet wel, do hier staat in twijfels om mij. Maar een huske, een tuintje, een katje. Die brood wie zo groot en do wie nog zo vrij. Maar toen kwam die simmer, mijn schatje. Leven mast jere, dat zei ik zindij. Zwier waar in de loft en wat dorst. En elke die zei, het is nog net voorbij. Spluw maar als het was je bij mij.